Duwt een nieuwe richting in de carrière, acteren. Waarom? Nou, heel spannend. Waarom? Om iets nieuws te doen. En ook omdat ik het hartstikke leuk vind. En ik altijd wel met dwaande Westheim in achterholen van waar komt dit op mijn paard. En ik hier, het is heel toevallig, want ik heb, komt de vrouw bij de dokter op televisie kwam en ik de DVD hier en de behind the scenes show hier. Toen dacht ik van, dat liep me zo geweldig om te dwaan. En vooral ik mijn Reinoud. En een paar weken later, ik hield Cesaris zijn mijn agent en een paar weken later bellen hij. Als ik het leuk vind is om een film met hem te doen en hoe ik daarin stier. En ik vind het heel spannend, maar ik had er eigenlijk een heel soort zin in. Kun je eens vertellen wat die rol krijgt wijze zil? De haardrolspeler is verrelen op Catharina, dat ben ik. En het is eigenlijk een leefde die het eigenlijk net wijze mij. En hij gaat op paard met Willem Barens om een echte fan te worden. En hij komt weer om en dan zag ik een hele oren man en dan ben ik helemaal gek op hem. En het is een hele liedse rol. Ik had weinig draaidagen. Maar het is wel echt een hele belangrijke rol. Want ja, Gerrit de verhalen vertelde in de film. Die, ja, eigenlijk docht hij alles voor haar. Dus het is eigenlijk een soort, het is een heel romantisch verhaal. Waarom is voor die keer, wist dat? Reinhard had er iets hoe zijn, maar wat had iets in die zijn? Waarom moet hij die graag? Ja, ik weet niet precies wat hij zijn had, maar ik denk dat hij echt nieuwsgierig was om met mij te werken. En ik vind het geweldig dat hij me vregen had, maar de echte reden, hij wil graag hij zegt Catharina als een plaatje. En ja, ik ben model, dus ik denk dat het daarom weer. En ik ben Nederlands en het is een Nederlandse film. Een plaatsje en volgens mij ook een sterke vrouw. Een sterke vrouw, ja. Het is eigenlijk, zocht die haar als een droombeeld, als plaatsje, maar ik tegelijk als sterke vrouw, inderdaad. En dus ik vind het geweldig dat hij mij ervoor gekozen had. Heeft u ook iets moois verhaal van die hele barre street daar op Nova Zembla? Ja, ik weet nog heel goed in geschiedenisles het hele verhaal van Willem Barens en Nova Zembla. Dus voor mij het wie gelijk doet ze mij vregen in de gelijk ziet van, nou, het lijkt me geweldig om met mij te werken. En, maar ik vind het ook heel mooi dat verhaal van het romantische en die barre omstandigheden waar die man naast niet in zitten, dat die chinstelling vind ik heel mooi dat het in wordt in die film. Nou, het is echt 3D, dus ik vind het hartstikke mooi dat straks die sniervlokken en alles. Ja, ik zat helemaal van me en dat lijkt me geweldig. Doos net de kjeld in, onder de erbarmelijke omstandigheden. Nee, gelukkig hoor ik dat net. Nee, ik denk dat, ik ben een keer in Ierland West en dus ik werd ze opnemen beginnen. En ik vind het geweldig. Ik zou hartstikke graag mij willen, maar mijn rol is daar net. En ik blow in de warmte. Doet Reinhard Tabelle wist eens gelijk wat voor rol het dan wijze zo? Want ik dacht toen ik hierheen riet, Willem Barens, zou dat dan zijn vrouw wijze of zo? Spelen die nog een rol? Ja, ik wist eigenlijk gelijk dat ik Catharina wijze zou. Dat ze me graag voor die rol had wonen. En in het begin vond ik dat heel spannend, want dat is dan wel, ik ben al model en dus mensen zorgen me op een bepaalde manier. Ik wil graag dat mensen me zingen als een sterke vrouw en net alleen maar als het plaatsje als model. Maar ik denk dat Reinoud het heel goed aan in die film mij deel zetten kan als een individu. En daarom vind ik het heel leuk om me extra zin te laten. Dus zie ik die verdieping? Ja, en die modellen, ik vind het meer wel geweldig. Maar ik denk dat in acteren kun je nog iets meer zin laten van, kun je nog meer verdiepen in die personage en dan moet je er echt in zitten. En dat vind ik heel mooi om te doen. Nog één laatste vraag. Hoe is het met de liedje? Ja, heel goed. Velen dat het heel goed. En ik ben heel gelukkig en ik denk dat het meer extra wat extra's houdt om te werken en een ding te doen. Het is heel bijzonder.